Stichting Hospice de Woorden. Freddy Daan hebben we hier aan tafel zitten. Dat is we kregen een bericht dat op 6 mei is via de ondertekening van de statuten ten kantore van de notaris Dantema de Stichting Hospice de Woorden had het levenslucht, jongen. Hospice en het levenslucht, jongen. Dat vind ik wel mooi trouwens. Maar goed, Freddy. Wij kennen hem aan, dus wij tutoneren hem aan ik van, waardoor wordt het zo ingewikkeld. Een hospice in Burgum. Eerst even waarom. Ik weet uit de ervaring dat het heel verrekt lastig is om, als mensen in een laatste levensfase zitten, om plek te vinden in een hospice. Dat mag al hier, als het Leeuwarden bent, dat mag soms al naar Harlingen. Jij de Vingen is de Leeuwkingen. Ik weet niet als Leeuwarden is. Maar er is een tekort om een hospice. Hoe komt dat eigenlijk? Ja, hoe komt dat? Dat er een kwart aan een hospice is, is natuurlijk... Je kunt net zomaar opstarten. En dat had een heel lange wij nodig. Nou ja, goed, dat is hier ik zou onderhouden. En we gaan natuurlijk zijn van elke nier met zijn eigen wemplak kiezen kunnen waar de wijn wil. En vooral de laatste wemplak. Dus, en we vinden echt dat in de woorden, dat moet gewoon een hospice komen, zodat, ja goed, gewoon niet net meer, zeg maar, dat laatste stukje van zijn leven thuis waaien kan, om wat voor reden dan ik. En dat het voorkomen wordt dat in een Sneertje, een Veen of in een Haas of naar Drachenmaat. Ja, gewoon hier in dit zijn eigen omjouwing in de laatste maand van zijn leven terugbrengen kan. En dat had zoveel mooie voordelen, want de boeren kunnen als even op visite komen. Je kan als even krek de laatste keer erop uit. Je kan nog even een slagje tot het parkje heen. Je kan, nou ja, wie vinden dat heel wichtig. En traai je in ben we uitzetten. Nou ja, goed, en ik ben bijna ervaringsdeskundige hoe dreig het is om het op te zetten. Maar wie zijn nou eindelijk zo vier, of wie ben nou zo vier, ja goed, dat we de stap uitje kennen. Ja, even heel simpel. Hè. Een hospice is een plek bij mensen gewoon, dat is daar binnen een pibijn. Ik neem of jou of zij, ik roep maar een aantal. En dan kan mensen inderdaad een laatste fase van hun leven krijgen erom uitje. Maar hoe ingewikkeld kan dat wezen? Dan is het toch een kwestie van dat is een plakziekers, een hoestvesting regelt. En dat is dan met de zorgaanbieders, dat zal waarschijnlijk het probleem wel wezen. Dat is dat dan regelt. Ja, zo klinkt het wel. Ja. En een plak is natuurlijk geen het eerste waar je aan moet. Maar daarnaast heb je verpleegkundigen nodig. Je hebt coördinaten nodig. Die gewoon alles coördineren. Je hebt een hele soort vrijwilligers nodig van de tuin. Hoe daar ik binnen. Dus wat dat betreft, dat is die. En aan de andere kant, als je het opstaat, pas na 2 jaar krijg je eerst de financiën naar je taal. En de financiën zitten voor het verschillende delen. Maar na 2 jaar, dan krijg je pas consequent de financiën ervoor. Dus waarom dan? Ja, dat is een fastlijn. Dus als het begint, start op enig moment, dan mag 2 jaar lang maar draaien. Ja, op basis van wat dan? Dan draai je natuurlijk op basis van giften. Je hebt natuurlijk een stukje eigen bijdrage, een stukje van een zorgverzekering. Maar het bedrag wat takkend wordt door de regering, zeg maar, dan, dat krijg je dan. Ja, want daar zei het al. De overheid financiert de hospices? Ja, zeker. Die financieren het. Maar die had dat ik wel maar dat is dus net royaal, want er winnen wel meerdere best, toch? Het kan heel royaal wezen als je 1 keer opstaat binnen en dat die 1 keer goed rent. En dan mag je een beetje een buffer op te bouwen. En als je 1 keer goed rennen, en dan krijg je misschien ook wat gift en dan krijg je wat donaties en daarvan kun je dan terugzetten. Ja. Is het altijd een particulier initiatief, een hospice? Nee, hoeft net. Nee. Het hoeft net, maar het is wel het mooiste. Ja. Want als het net een particulier initiatief is, dan is het vaak een heel grote zorginstelling. Waar het in het per bedden zitten. Ja goed, daar verdwaal je. En dat is grut en daar ben je gewoon onderdeel van. En als je een eigen thuis hebt, waar je laatste heel levensfase terugbrengen kunnen met een heel goede vrijwilligers, met goede verpleegkundige zorg. Leegdrempelig, ja, dat is geweldig. Ja. Nou ben je mee bezig. Het bestuur van Hospice bestaat uit Evelien Meertens, Teke Vaartjes, Tim Locher, als het goed is. Ja. Roy van Houten en Doof zelf. En daarna zit ik een comité van aanbeveling, dat lopen we wel. Maar dat is wichtig, want de huisartsenposten die staan voor Slijn achter. En natuurlijk de apotheek hebben we contact met, we hebben contact met orenzorginstellingen, met orenhospice. Dus wat dat betreft hebben we echt gewoon een heel soort mensen die dus gewoon bevelen om het op deze manier zo te doen. Ja, maar nu komt het. Dat is mooi, dat is de bestuurder haast, een comité van aanbeveling haast en dan haast een statuten haast. Maar wanneer kerst los? Ja. Hij maar al een pand, hij maar al een locatie, hij weet je maar wat. Hele goede vraag. Ja, goed, een bestuur hebben, maar het is een geweldig bestuur. Ja? Volledig enthousiaste mensen en elk had zijn eigen expertise. Die komt uit de ouderenzorg waar je arts west en
Tim, dan hebben we natuurlijk Evelien, die werkt in een hospice. Roy, die is heel goed met financiën. Dus wat dat betreft, dan hebben we een teamsteam die echt sterk is. Alles de roze branche zit ik heel goed op papier. En daarnaast hebben we, goed, uit Burgum. Maar ik, zeg maar, u daar wij om jou een projectontwikkelaar die dit volledig stiepje. Ja. Dus, en een pand, ja goed, dat is natuurlijk de nieuwsgierigste vraag. Ja, daarbij ben we druk op ziek. We hebben echt wel heel mooie panden gekregen. Dat hebben bijvoorbeeld het Unive-gebouw hier in Burgum. De Isemar ben we de Wanderwest met het Dwarscafé wat er zit. Dus ik ben echt van heel pot plakken. Maar ja, er zitten steeds wel wat haken en ogen aan. In Unive daar zit je wembestemming op, dus dat kon net. Nou ja, goed, in Isemar, in het Sint-Oude Dwarscafé, daar zitten al je verschillende vrienden in. Dus ja, het is goed dat wie ik net vaak voor eerste meisje. Dus u bent heel druk op ziek. En ja, goed, wie zitten wat dicht in mooie panden aan. Maar goed, we hebben goede projectontwikkelaars en goede financiers achter u staan. Die ik heel goed voor u ziekje. Dus ja, wie hier nou zit, nou stier alles op green. En nou maar we de stap nemen om een stichting van te maken. We hadden de ambi-vergunning ik kon vregen. Dus we zijn eigenlijk een ambi-stichting. Dus iemand die toch een donatie jou die kind verhogen van de belasting. Dat is ook altijd wel mooi. Ja. Dus wat dat betreft, ja, wij zijn er klaar voor. En wij weten uit onderzoek bij de orenhospice dat er een ongelofelijke vraag naar is. Want ja, goed, dat correct zei. Nou ga je vier voort en dat wil je net. En je wilt toch jouw eerste in je eigen wen om jou erop. Nou, ik had zelfs persoonlijk maken, Twailien, en dat een papa in Ljouwt, daar gebeurde dat. Daar kwam je niet overlijden, zeg maar. En dan moesten we voor iets regelen, maar dat was absoluut geen mogelijkheid. En dan moesten uiteindelijk weer nog in je plakje, misschien, de week nog misschien, beschikbaar in Haas. Nou ja, jongens, dat was net. Nee, dat, nou goed, en daarom hadden we het, nou goed, 3 jaar in kwam even in Bimi. En die zei, Freddy, dit wil ik graag opzetten. Nou, ik zei, elke niet met een eigen wendplak gaat, dus ik ga mij doen. En dit gaan we organiseren en reorganiseren. Het is nog 3 jaar verder en nu ben we eindelijk zo vier dat we zeggen van ja, je is zo'n soort vraag naar. En ja goed, wie weet uit ervaring hoe je nou een beetje dit opzetten moet. Ja. Dus, want in maar alles zit dus op green. Ja. Maar stel je voor dat er morgen zich een pand ontjint. Of een bouwlocatie erop maar wat. Dat zou ik kan kennen misschien, hè? Nijbouw, is dat? Dat is onrealistisch. Dat onrealistisch. Dus, op dit moment. Ja. Dus een locatie, maar waar zie je hem dan? Het heet de Woorden, dus de Woorden is natuurlijk een breder dan Burgum. Ja, klopt. We zijn correct. Als we houden in Samaris, jongen, we houden in Grieks, jongen. En de Woorden is nog groter, hè? En de Woorden is nog voller groter, maar goed, we proberen toch het juiste deel aan te houden. Ja. En ja, goed, Burgum had een vakkeur, omdat je natuurlijk het polderhuis zit met de huisartsen. Ja. En je moet er toch heel nauw samenwerken met de huisartsen. Ja, en je hebben een heel grote huisartsen. En die worden dwars met het toch wel wat schaars. Ja. Dus Burgum is wel de... Ja, of de tussen ons kuren. Ja. Dus wat dat betreft dan ja. En wat stel je voor dat we de vraag dat de morgen zich een pand voordoet, dan kan je inderdaad tapen. Je maakt de financiën rond om dat te doen. Ja. Wie hadden financiers achter, dus daar is stiepje. Dat is in feite clear. Het is gewoon op dat pand. Ja. Dus wat dat betreft dan ja goed, wie hadden vol het vertrouwen erin. In de krantenshirts in Burg ik wil staan dat het bezuiniging gebeurt. Dat is ik wel zo, maar goed, je moet slimme bedrijfsvoering hebben. Ja, want de bezuiniging valt op een verpleegkundige. Maar goed, de verpleegkundige hoeft er net de hele tijd te zitten. En die kun je ik inhuren. En goed, ik ben zelf ook bijna vertrouwen van de 4 verpleegkundige. Dus ik kan zelf er ik nog bij springen. Als in het begin toch wat kniepen. Dus wat dat betreft dan... Nee, ik ben enthousiast. Een goede groep mensen komen zinnen. Goede projectontwikkelaars. En ik ben er weer van. Oké. Helder verhaal, Freddy. Zijn we afraden als er echt, zo bijna zit de witte rook in de kwartje komt, dat dan even rondkomt en dan jaren we inderdaad de locatie. Ik jij werd de primeur heen. Oké. Dat is en ja goed, we houden een webstack, Hospice de Woorden en daar kun je zich op volgen. Hospicedewoorden.nl. Ja. .frl. Nee, .nl. Ja, okay. Nee, dat FRL zou ik mooi werden. Maar dat, nee, goed. Dan maakt je de politiek. Ja, precies. Hey, tegen dank. Hartstikke fijn dat je er even wijzen zoeken.